Nattigbloes, kopje toebroek, spekhoek en een rode stoel kleden hem weer vroeger. In dat beeld is hij heel. Is er geen herinnering die hem completeert. Alles is om van te leren, doseert hij mij, maar zelf balanceert hij op woorden, onuitspreekbaar. Hij vertelt en verkleint de afstand tot toen. Hij stelt de band met zijn jongere ik. Zijn kleding, kleur en uniform en vrienden stormen een kamer in. Beelden dagen van gevaar. Hij staat naar hen, wil ze weer levend. In de pauze van hun verhalen van de oorlog gegevens. Jaren zijn de breuk in hem, hebben hem gebroken zoals onder een braken. Maar ik ben weer gelijmd, grapt hij. En daarom zwijgt hij over scherven. Laat bommen, bloed, prikkeldraad omheining voor wat ze zijn. Vult ze met wit. Oorlog is voor mij die lege regels vullen. Ook in dit gesprek vallen gaten. Het zijn de wonden van een ander leven. Die als klussenboom is ingeslagen. En daar niets alleen nog, daarvoor. Weer loopt de geschiedenis niet door. Stopt op dezelfde dag, vandaag, als gisteren en vorige week. Dezelfde datum, hetzelfde moment. Hij mijt de inslag van de bom. Van de bom. En begint opnieuw met het daarom. Is hij bang? Ons gesprek is een bus waarin hij blijft hangen. Dat vroeger in Indië heeft daarom de datum van de capitulatie van Japan, de 15 augustus 1945, en daarmee het werkelijke einde van de Tweede Wereldoorlog, het keerpunt in hun geschiedenis aan. We staan hier onder andere voor de Hilversummers die in het voormalig Nederlands-Indië gesneuveld zijn. Dan wil ik nu graag aankondiging op Love Post door de heer Jurn Koetsen. En de 2 minuten stil. Heer burgemeester Ernst Bakker om namens de gemeente Hilversum de krant te werken.
Deze dag is dus voor ons niet de eerste keer, het is de vierde keer dat we dit organiseren. Een aantal jaar geleden hebben we het monument hier in de Noorderbegraafplaats gevonden. Maar hij was heel erg wegverstopt. We hebben hem dus laten verplaatsen naar de plek waar hij nu is. Ik ben zelf Indisch, van Indisch afkomst, geboren in Canada wel. Maar heel erg sterk verbonden met dit Indisch gemeenschap. Het is voor mij heel belangrijk om te herdenken. Want ik weet wat mijn ouders hebben meegemaakt in de Jappenkampen. En tijdens de bezierperiode. De verschrikkelijke verhalen van mijn vader. Ben ik gelukkig mee dat hij dat verteld heeft. Maar daardoor juist is het juist heel belangrijk om die periode en de mensen die dat voor ons gevochten hebben en gevallen zijn, toch te herdenken. Het is natuurlijk ook zo dat in Nederland wordt er heel weinig tot haast niks meer verteld over Nederlands-Indië. Eigenlijk een schande. En vandaar eigenlijk ook nog onze bijdrage om de herdenking te organiseren in Hilversum. Ja, ja. Ik weet ook dat er heel veel vraag is van de Indische generatie om dit te doen. En ik denk, we doen het ook met plezier, want het is eigenlijk een stukje uit de geschiedenis wat aandacht vereist en wat wij heel erg belangrijk vinden. Yeah.